Nou, dag juf Janneke. Ik ben jullie meester-burgemeester. Hallo leerlingen. Dag Terschuur. Hoe is het op de zaaier in huis? Ik zag jullie al allerlei opgaven doen. En ik wou vanochtend tegen jullie zeggen van... Tof, ga zo door met elkaar. Goed je huiswerk doen. En ik vroeg me eigenlijk af. Als jullie nou zo thuis zitten, of jullie ook al een taart hebben gebakken. Ik kreeg hele mooie mailtjes en foto's toegestuurd van onder andere Kevin, die koekjes had gebakken. Pieter, die een verjaardagstaart had gemaakt. En zo waren er kinderen in Garderen bijvoorbeeld. Stijn, die had een hele mooie en lekkere appeltaart gemaakt. Ik hoop dat jullie ook iets lekkers bakken voor het weekend. Zeg, jongens en meisjes. Jullie hebben wel gehoord, hè? Het is natuurlijk coronavirus en daarom ben je thuis. En het hele schoolplein is leeg en de klas is leeg. Maar vanaf vandaag mogen de mensen die in een verzorgingshuis zitten, echt onze oudere mensen, die niet meer thuis kunnen wonen en heel veel hulp nodig hebben, die mogen helemaal geen bezoek meer ontvangen. Nou, moet je nagaan. Je bent heel oud en dan zit je op een kamer en er komt helemaal niemand meer langs. Als ik jullie nou eens vraag, zouden jullie bijvoorbeeld voor mensen in een verzorgingshuis een mooie kaart willen maken en daar iets leuks op schrijven? Misschien ook met je naam en telefoonnummer. En dan brengen wij dat naar het verzorgingshuis. Wat vinden jullie daarvan? Ik zie allemaal ja knikkende hoofdjes, dus ik denk dat ze het goed vinden. Oh, dat vind ik leuk. Ik hoop ook een beetje, naar buiten gaan is heel gezond, hè, in deze tijd. Lekker bewegen. Maar ga nou niet met z'n tienen voetballen of zoiets. Want dan ga je het virus misschien ook verspreiden. Dus in hele kleine groepjes, gewoon met een stuk of 3, 4 vriendjes, dat kan wel. Hè? Maar niet in grote groepen. Ik zag al dat het sportpark in Terschuur ook gesloten is nu. Daar kun je niet naartoe. Nou jongens en meisjes, en ook juf Janneke. Heel veel succes de komende tijd, hè, met elkaar. Houd de moed erin en wees een beetje lief voor elkaar. Voor je ouders en voor je broertjes en zusjes en voor de mensen om je heen. En ik ga nu snel weer aan mijn werk. Vind je dat goed? Ik heb het heel druk, hoor. Dan zwaaien we even, dan ziet hij het wel, jongens. Doeg, ik zwaai terug. Dag. Bedankt, succes met je werk. Tot ziens, hoor. Dag.